Bisschop, aanwezig bij het OLS 2025 in Heidhuizen. Is dit voor u de eerste keer dat u een OLS bezoekt? Dit is voor mij de eerste keer dat ik het OLS bezoek. Ik heb er wel van gehoord. Vanuit het Brabantse, daar ben ik vertrouwd met het gildewezen. Veel gildendagen meegemaakt. Maar het OLS, daar had ik nog nooit geen gelegenheid voor gehad. Maar ja, nu wel. Ja, en hoe was uw ervaring vandaag tot nog toe? Mooi, heel mooi. Veel mensen dan ik ooit gewend ben geweest. Ja, het is een beetje verregend, maar het was net niet zodanig dat we moesten stoppen. Dus we bleven maar gewoon zitten en we hebben alles gezien. U had daar een voorstelling van hoe het zou kunnen zijn, zo'n dag? Jawel, ik had wel een kleine voorstelling, maar ik wist niet precies hoe dat gaat. En ik vergelijk een beetje met het Brabants, dat kan ik niet laten. Ja. Maar goed, de sfeer, zo dat schieten, de tent, een frietje nemen en elkaar ontmoeten en elkaar tegenkomen, ja, dat herken ik wel heel erg. Ja. Dan gaan we even terug naar gisteravond. Hè. Toen was er een dienst in de kerk. Hoe hebt u die dan beleefd? Als iets heel positiefs. Die kerk zit vol. Er is een harmonie achter mij. Ik had een beetje, om het zo wel oneerbiedig te zeggen, weinig plek aan mijn werkbank. Maar het ging allemaal net. En, goed, maar het is wel heel fijn als je een volle kerk hebt. Dan vind ik het prettiger en makkelijker ook vooral om te preken. En dat voel ik echt als ik dan die kerk vol zit, dan kan ik spontaner zijn. En dan, dat vind ik wel fijn. Ja, u had in die preek ook nog een boodschap, als ik het goed begrepen heb, voor vandaag. Zeker. Wie dat was? Nou, de boodschap was, als ik het heel simpel even nadruk, dat het amen echt ook een kerkelijk woord is dat je gebruikt als je een sacrament ontvangt. Dat je dat ook bevestigt en dat het een belijdenis is. Van je geloof, omdat je in die kerk aanwezig bent en een sacrament wil ontvangen. En dat idee had ik gepikt van wat ze me hadden aangereikt, samen amen. Ja. Dus dat vond ik wel een leuk, ik denk daar kan ik iets mee. 5 knopjes, ik heb letter 2 op de middenland. Je kunt rijden, die 5. Kunt blijven hoor. Gratum aan de Scheetboom. Ja. Wie wordt het eigenlijk vanmiddag tijdens de optocht? Ja, schoon hè. Er was, weer was het minder, maar het volk wordt ook iets minder dan normaal. Maar de optocht is geweldig natuurlijk, om mee te maken. Het blijft natuurlijk altijd iets speciaals hè? Het blijft speciaal en zeker in eigen gemeente, de gemeente Leudal, dus dat is geweldig. Ja. Dat geeft toch wat extra's? Dat geeft een extra kick, ja. Ja zeker. Veel volk ook goed dorpje als toeschouwer, dat is geweldig om te doen. Ja. En natuurlijk als ondersteuning hè, voor de chaterie. Ja zeker, geweldig. Ik ga even naar de tweede rie. Wie gaat het tot nog toe? Ja, tot nu toe gaat het goed. Nog niks gemist? We hebben er nog geen laten staan. Hè. Oh, dus dat is wel een rondje verder misschien? Ja, ik hoop het wel, ja. Zou schoon zijn. Ja, want je hebt echt zoiets van, hij moet gewoon naar gratum, kost wat kost. Ja, we zien natuurlijk al een paar keer heel ver gekomen de laatste jaren. Dus als we hem kunnen winnen, dan zullen we dat niet laten. Dan zal de burgemeester blij zijn, weer een OLS. Dat hoop ik voor u, maar we schieten in eerste instantie voor onszelf en in tweede instantie voor de eer van de gemeente Leudal, maar in eerste instantie voor onszelf. Ja. En een feestje wordt het sowieso, winnen of niet? Ja, daar kan ze wel op rekenen, ja. Ik sowieso, mijn vrouw schuurt met, mijn zoon schuurt met. Oh, dus dat is eigenlijk een soort familieaangelegenheid? Voor mij is dat familieaangelegenheid, ja. Maar let ze dan nu nog speciaal ergens op? Ik kijk gewoon of ze zuiver afkomen of niet. En, Dus, en niet alleen voor mijn vrouw, maar ook voor alle andere shutters. Dus, Ja, want ze moeten het eigenlijk toch samen doen, hè? Ze moeten het zeker samen doen. Dat is één team, dat zijn 6 man. Als ene missen ze allemaal. Ja. Niet alleen die 6, maar die hele vereniging. Dus we zijn een echte vereniging, dus we missen allemaal, niet één man. Mogen we nog eens een proef van maken? Ja. Onze standaard achterop schutten is pas geleden geopereerd. En dat is vandaag uit het ziekenhuis gekomen. We willen hem vanuit de vereniging heel veel beterschap wensen. En een schoon kijken naar de televisie wat er zeker doen toon is. En verder heel veel herstel willen we mensen. Misschien als het moet dat er volgende week kan komen kijken? Ja zeker, dat is een echte shut. Misschien is al meer dan 50 jaar lid. En dat schuurt al zo lang als ik weet normaal achterop. Helaas kost er dit jaar niet. Nou, dan moeten we ook een week afwachten. Hè. Ja.
Ja, dat was de eerste ervaring van morgen. Ja! Vrijwilligers en zo, dat zal interessant. Handjes, jongen. Ik heb een kort lijn. Ik heb een keer korte lijn. Wat nevenig de shutters van, of shutters, de leden van Shutterie in Heil. En de shutter en de buksmeester. Dan gaan we eerst naar de buksmeester. Wat duidt in de buksmeester voor degene die het nog niet weet? De kogels erin doe je natuurlijk. Ja. Dat is het belangrijk. Een van de belangrijkste dingen, maar ook een beetje coachen. En wat moet ik me bij dat coachen voorstellen? Een geruststellend woordje en dat ze goed opletten en op de goede lat. Ja, ja. Maar het weer vandaag hebben we weinig zon. Hebben we. Heeft dit nu nog veel invloed op het schieten? Nu is het eigenlijk perfect shit weer. Ja, veel gemakkelijker als met de zon. Gemakkelijker, tussen haakjes. Er is ook bijna geen wind nu, hè? Nee. Dus windstil en ja, dat is fijn shit weer. Ja. De buksmeester, is hij ook verantwoordelijk voor de keugel die ze gebruiken? Ja, En die maakt er dan zelf? die maken we al. Ik ben nu voor 20 jaar buksmeester op het OLS en die keugel maken we eerder weg bij ons toe. Ja. En die voor het OLS, die moesten ze nu ook zelf maken, of kisten die? Nee, doen we allemaal zelf maken. Die werden van tevoren gecheckt of gecontroleerd? Ja. Iedere kogel werd dan gewoogd. Ja. En ja. Maar ik heb begrepen dat het tot nog toe wel goed gaat, hè? Wij zijn de eerste run door, dus, of de eerste 2 run, dus wij mogen daar gaan kavelen. Ja. Spannend? Ja. En toch stiekem zo de hoop dat het eens nou Maasgouw kan? Ben met je. Ja. We hebben een beetje pech gehad vandaag. Onze koning die is in de optocht uitgevallen. Helaas, dit was ook een van onze shutters, dus we hebben een reserve in moeten zetten. En dit heeft wonderenswaardig goed gedaan. Nou, kijk eens aan, toch niets ernstigs. Nee. Hij is wel nog even goed hier, maar hij heeft aangegeven dat er niet meer moest zitten. Het is misschien dan verstandig om niet te doen dat hij mijn zangers te duidt. Ja, precies. Ja. Nou, dan moeten we dus nog, als ik het goed begreep, nog gewoon even geduld hebben. Even geduld en dadelijk met volle motor kavelen. Ja. Nou, zo'n shutterie die heeft veel steunpilaren, zeggen ze. Hè? Ja, een van die steunpilaren zit neven mij. Met een brede glimlach, ondanks het weer. Oh, jazeker. Ja? Ja. Het is nu ideaal shit weer, man. Ik zeg, het is echt, het is een echt mooi windstil. Ja, dat hoor ik net ook van die collega. Ik heb schoon zicht op de bulkens. Ja. Dat is niet afgeleid door de zon, geen schaduw. Nee. De bulkens zijn fijn zwart, dus als ze fijn in de ring zit, dan komt het allemaal. Ja, dus er zit nog wel wat in het vaatverhaal. Laten we hopen. We hebben de 2 rondjes gehad, dus we gaan nu dadelijk met kabelen beginnen. Ja. En dan doen we rondje voor rondje, hè. Ja, dat gaat niet anders. Nee. En dan kijken we wie het hebben komen. En de optocht vanmiddag, wie wordt hij? Dat was ook mooi. Ja, we hadden net geluk, wie wij moesten lopen was het de rug. Of wie bij de rug. Ja, die beginnen hebben moeten lopen, die hebben eigen regen moeten lopen. En de kost over zeer op voort dat er toch heel weinig voort langs de weg stond. Wat eigenlijk jammer is voor de organisatie. Die de oren stingen allemaal onder de paraplu, dus of die alles gezien hebben is met de vraag. Ja, daarom. Dus er waren ook een hele hoop eigen tentjes gemaakt. Dus op zich was het. Vorig jaar stonden moeten ze wel allemaal goed aan, dat was wel fijn voor ons. Foto! Hij is niet op weg, dus. Vandaag in de optocht en ook hier op het schutterstrijd een niet alledaags gezelschap. Waar komen zij vandaan? Van Krakau. Polen. Uit Polen, ja. Dat is een behoorlijk end. Dat is inderdaad een behoorlijk eind, ja. En het is nu het 2e jaar dat ze hier zijn. Ja. En dat bevalt zo goed. Die willen in de toekomst vaker komen.
Die zou misschien wel eens ooit een keer willen meeschieten. Nou, ik denk niet dat dat mogelijk is, want ze zijn niet aangesloten bij de federatie. Dus dat gaat niet. Ja. Ik zelf woon ook in Krakau. Alleen ik ben hier in Limburg in de schutterij. Ja. Al van kinds af aan. Ik ben dit jaar ben ik 65 jaar lid. Nou staat er naast u een meneer met een, ja ik noem maar een vogel, maar het is misschien geen vogel. Die is nu dit jaar schutterskoning. De schutterskoning. Hij is dus dit jaar schutterskoning en dan draag je die vogel. En hoe gaat dat dan in Polen? Is dat vergelijkbaar met hier in Nederland? Nou, het is wel iets anders, maar het principe is hetzelfde. Het principe is hetzelfde. Dus Misschien dat u het even voor mij kunt vertalen. Nou, hoe is dat nu om in Polen schutterskoning te zijn? On pitam się, jaka sytuacja met pan jest in Polska król? Jakie to jest status i So I can talk in English, no problem. Okay, so we came from Poland, from Krakow, and I am the king this year because we have also the same ceremony like here. And this year I won the championships and I became the king of. Ze hebben vandaag ook in de optocht meegelopen. Hè? Hoe is nou voor hun zo'n ervaring op het schuttersfeest? Jak pan myśli, jaka sytuacja tutaj? Jak pan myśli? Yes, this is a very good meeting for all of the brotherhoods, not only from this district. I'm here for the first time, but for me it's wonderful. We have met your king, His Majesty William Alexander. So we have the photo together. We gave him the gift from our brotherhood, and it was very impressive to be here. The weather is much better than in the beginning, so everything is okay. Hij sprak van een gift aan de koning. Ja, wat heeft hij aan de koning gegeven? Dat is de presenta, Tak, maybe I will translate in Polish to him and he will translate. Spotkaliśmy waszego króla, wręczyliśmy mu prezent, mamy zdjęcie razem, także super, jesteśmy bardzo zadowoleni, że jesteśmy tutaj razem. No jest to dla nas wielki zaszczyt, że jesteśmy tutaj na zaproszenie właśnie waszego... Die szabel byłem od polskiej wojsko? Jeszcze raz? Die szable. Tak. Jest polskie wojsko? Tak. Oryginalnie od Polski? Oryginalny, tak. I medal królewski. Ja przekazałem swój medal, ponieważ każdy król u nas wydaje medal okolicznościowy i przekazałem ten medal dla waszego króla. Het is zo, ze hebben de koning hebben ze 2 zwaarden aangeboden. Dat zijn 2 originele zwaarden van het Poolse leger. Want hun hebben onnoemelijk veel contacten met het Poolse leger. Want in Krakow, dat is een garnizoenstad, er is onnoemelijk veel militairen zijn daar. En daar hebben hun hele goede contacten mee. En daarom hebben ze dat kunnen regelen dat ze deze originele sabel konden krijgen. En die hebben ze de koning kunnen aanbieden. Tot slot nog 1 vraag. Kun je een schuttersfeest in Polen vergelijken met een schuttersfeest als in Limburg? Nee, kun je niet. Wat is daar anders aan? Ja, ze hebben aan zich geen schuttersfeesten zoals wij dat hier kennen. Dat hebben ze niet. Hè? Ze dienen alleen maar de stad, laat ik het zo zeggen. En daarbij zijn ze ook nog heel erg gerelateerd aan de kerk. De kerk is hun drijfveer. Zowel als de kerk iets heeft, het katholicisme zal ik maar zeggen, dan zijn zij paraat. Dus ze zijn heel erg verbonden met de katholieke kerk. Dat is heel anders dan wat hier in Nederland. Maar ze hebben ook zo geen schuttersfeest. Alleen ze hebben 1 keer, dat was geloof ik in 1998, hebben ze het Europees schuttersfeest gehad. Dat is 1 keer in de 3 jaar. En dat was, dit jaar was dat, of verleden jaar was dat in Oostenrijk. En nu, over 3 jaar, is dat in Kroatië.
En waar het dan aan is, dat weet ik dan niet. Maar in ieder geval, daar gaan zij altijd naartoe. En ene keer hebben ze dat zelf gehad om het schutterswezen in Polen te stimuleren. Want in die tijd van de communisten was dat niet mogelijk. Was dat ook verboden. Dus ze zijn eigenlijk pas weer opgebloeid, zeg maar, direct nadat het communisme weg was. Want die schutterij die is in wezen al oud, zo oud als de stad Krakow. Dat is meer dan 750 jaar. Ik zag dat jij net van die uurdupjes had. Waarom heb je die in? Voor het geluid van de scheten? Ik heb hier de radio, de telefoon. En dat kan ik allemaal huren. Hè? Ja, en wat hoort jij dan? Alles wat op radio gezegd werd. Alleen, dat kreeg je helemaal niet op. Hè? Ja, dat is wie wil shutterieën er uit zijn. Zijn er al vuil uit? Heel veel, geloof ik. Ik heb niet precies gekregen wie vuil, maar we hadden al heel veel. Ja, heb je een idee waardoor dat komt? Ja, daarom ik vind het even goed haar. Omdat het wind stil en geen zon. Maar duk is wie makkelijker dat het duk gaat. Dan bussen misschien hier dingen die komen wel. Hè? Ja. En bussen misschien makkelijker. Ja, dan denk ze ik heb hem, maar ik hoef niet zo lang te wachten. Oh jee, het gaat geloof ik fout. Gaat het fout? Dat heb ik gemist, ja. Ja, dan is het... Oh, jammer hè. Ja, dan is het volgend jaar niet in Roggel, hè? Nee, neer. Of in Neer? Ja. Nee, we hebben een man schat, ja. Ja. Maar altijd leuk even goed, hè. Ja, natuurlijk, want het is het grote feest voor de shutterie van het jaar, hè? Prachtig, we hebben toen de EST ook gehad, ja. Een paar jaar geleden. Heel fijn. Ja. Ik heb ook met geshoord hoor, en ik heb ook wat gemist. Maar dan is het leefste ondergronde hoeskropen. Ja, wie vult ze dat dan? Wie vult dat dan? Heel erg, ja. Maar als ze een fijn zestal hebt, dan die nemen dat voor die op en dan is het goed, hè. Ja, want er moest echt een team zijn, anders redt ze het nooit, hè. Nee, het geen voor wie te komen en ze gaat, hè. Nee. Maar dat is ook niet. Dat is, het gebeurt en het is jammer. Ja, maar dan weten we in ieder geval zeker volgende week geen neer. Nee, goed niet naar neer. Moet gerust naar neer komen, maar niet bij de Oilenburger. Want dat is er dan niet. Nee, jammer. Ja, volgend jaar beter. Ja, zeker. Ja? Ja. Goed zo. Ik hou je eraan, hè? Ja, we zien ons dan, hè? Ja. Ik zag juist een beetje de hen voor de ogen slaan. Ja, dat is mijn mens. Dat heb gemist. 2 zelfs. 2 zelfs? Ja, dat is verschrikkelijk. Ja, ik vind het echt verschrikkelijk. Ja. Dat had je van tevoren natuurlijk niet verwacht. Nee, ik vind het echt verschrikkelijk. Dat is niet goed voor zijn zelfvertrouwen, dat weet ik sowieso. Maar dat overkomt hem toch niet druk dan? Nou, die had vorig jaar en jaar ervoor ook gemist. Ja. Dus dat duidt wel gaat met zijn zelfvertrouwen, ja. En wat duidt dat met u? Ja, ik vind het verschrikkelijk. Ik vind het heel erg voor hem, maar ik snap niet waarom. Ik weet niet wat het probleem is, dus dat schiet zo heel goed. Dus misschien de spanning, ik weet het niet. Druk. Er zit vandaag niet met? Nou, de rest is allemaal goed gegaan. Maar ja, ik vind het heel jammer, maar we willen echt voor het soortelijk terugkomen. Ja, dat vind ik echt verschrikkelijk. Ja, dat zit er nu niet meer in, hè? Nee, maar ja, dan komen we naar de bussen shutten. Ja, dat vind ik echt heel erg. Ja, je bent er toch volgende week om de andere club goed neer aan te moedigen. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Zou het weer naar neer moeten? Ja, dat zou je wel leuk zien, maar ik weet het niet. Het zou wel leuk zijn als ze weer naar neer kwamen, maar ja, het gaat liever op Joost gaat. Dus ja. Oh, we moeten even op. Ja, even trusten als het goed vindt. Ja, kan even trusten. Schatje zo.
veel wat groen hebt deze dag. Ik weet ook niet wat fout is. Oh, dat is heel vervelend. Oh, kut. Zullen we hier laten? Ja, een beetje netjes staan, een beetje niet allemaal. Net alsof je gewonnen hebt. Ja. Ja, lachen! Lopen we over het terrein van het OLS en dan komen we zomaar Albert van der Kop tegen vandaag. Dat moet toch wel voor u een speciale dag zijn, hè? Ja, het is inderdaad een speciale dag vandaag. En dat ik nu inderdaad weer hier op een parkeerplaats terecht ben gekomen. Dat komt omdat ik even nadat het met de optocht gedaan was, naar huis ben gegaan, met gedrugs aan gedaan. Want we zaten daar eigenlijk wel overdekte tribune, maar voor de regen de kosten we echt niet tegenhouden en de paraplu daarvoor dan ook de rest niks. Dus gedrugs aangedaan, maar we hebben genoten en van de optocht en als het enthousiasme van alle chaterie die dat meededen. Ja, dat is geweldig om te zien. Ik ben echt trots op het chaterie, hoe ik dan 70 jaar lid van ben. Maar dit moet ze sowieso niet ook met, want dat is 75 jaar geleden. Mijn vader vertelde er altijd over en ik krijg wel geld met. Want in 1949 hebben ze het georganiseerd. Ja, toen was ik pas 4 jaar. Dus dat kan ik me niet eigenlijk... Dan krijg je er ook niet zoveel met als 4 jaar. Ik zag u ook echt heel erg trots op de tribune zitten. Hè? Maar daarvoor was het Scheten en de koning was hij. Ja. Ik zag u erbij staan. Heb je er nog met hem gesproken? Nou, de koning, daar heb ik eigenlijk zo een paar woorden in zijn algemeenheid met gesproken, maar niet. Dat hebben we zo geen interview of gehad en uitleg, dat hebben anderen gedaan van de chaterie. Ik ben voorzitter geweest en dan weet ze wat die taak is geweest. Ja. En dan gaan anderen die voorop gaan en dat goed hebben gedaan, want dat hebben ze het laatste jaar wel laten zien en huren. En dat was in dit geval Janine en ook Gult Smeets, die dat de koning te woord hebben gestangen en goed uitleg hebben gegeven wat een Oud-Limburg Schuttersfeest eigenlijk inhoudt. Ja, maar je stinkt er wel kort bij, hè? We stingen er direct bij, door weer bij de genodigden en daar ben ik ook blij om dat ik dat allemaal met mocht maken. We stingen er 2 meter vanaf. En daarachter was de beveiliging, dus die waren ons niet aan het beveiligen. Maar de koning, heb je daar nog iets van metgekregen wie hij het heeft gevonden? Ook dat stukje optocht wat hij er gezien, hè? Niet helemaal, maar een gedeelte. Hè? Ja, de optocht zeg maar de eerste 15 korpsen gezien, maar hij heeft het geweldig gevonden en ook gezegd van ja, ik heb er al veel over willen vertellen. De koning is eigenlijk beschermer van de chaterieën. Maar alleen koningin Beatrix die is een keer in Stramprooi geweest, maar de koning zelf is nog niet geweest en de Belgische is al meerdere keren komen kijken naar dit grote cultuurhistorische evenement wat er altijd gehouden werd. En nu de koning was echt verbaasd over dat het zo gevarieerd was en zo'n enthousiasme was. Dus hij heeft geen verplichting gevonden achter, maar fijn om mee te maken. Ja, dat was toch wel een heel speciaal moment eigenlijk, want hij sting onder de boom. Hij richt, het duurde nog even. Ja. En ineens. Ja, en werd ook wel goed bijgestaan door de achteropschut van ons, want dat was Jos Rieks. En de koning geïnstrueerd wie dat er moest kijken en wat er moest doen. En even voordat er dan ging zitten, hem ook gezegd van nou, de ene keer leg je de buks op. En dan kun je kijken wieveel dat je druk hebt als je aan de trekker komt. En moet eerst gespannen worden en dan echt het show doen. En daarna heeft hij pas gelaaien en daarbij vertelt naar de koning toe van let erop dat je de adem inhoudt op het moment dat je trekt en niet beweegt met de hand. En dat heeft gewerkt, want de koning schoot hem af. Ja, hij is ook eigenlijk een militair eigenlijk, hè, in zijn tijd. Maar toen werd het eigenlijk nog spannend, want toen komen beide gouverneurs staan en ja, dat ging dus mis, hè. Ja, de gouverneurs, de gouverneur Roemer deed het misgeschoten, maar de Belgische deed het beter, die schoot hem wel af, maar op de verkeerde rie. Ja, dat hebben ze met bestuurders, die missen normaal eens. Hè. Ja, en hij schoot te veel naar links, of er zo ook links georiënteerd is, weet ik niet, maar het mocht hier en hij was toch blij dat er hem afgeschoten had, dus hij mocht ook trots zijn.